Het is een oere voor het concert in de Lawei in Drachten. Eerste violiste Marieke Holwerda had nog even tijd om eens rond te leren. Nou, een symfonieorkest bestaat uit verschillende instrumenten. Een heel soort houtblazers, koperblazers, slagwerk, marek en dat is bijzonder, een heel soort strikkers. Om te beginnen dan het plak van de cello's. Die zitten hier, de cello's, en daarachter de grote bassen. Nou, slagwerk is net alleen nog maar wat trommels en bekkens, maar dus juist de pauken, de grote trom, de bekkens. Er luidt van alles al kleer om aan een heel soort lawaai te maken. We hadden er nou zelfs een wargel bij. Dat is net typisch voor een symfonieorkest. Dat hadden we oors net. Maar in het stuk van de Music Makers, daar zit ook een wargel in. Dus vandaar dat er nou zelfs een wargel bij is. Nou, monsieur Jerek, het grutkoper, de tuba. En daarnaast zitten dan de trombones, steendrekkel, trompettenbinder. Het is net versterkt, hè? Nee, er is helemaal niks versterkt. Nee, een symfonieorkest heeft haar eigen klank. En het is echt, in principe is de muziek kreun dat iedereen gewoon spelen kan op zijn eigen loerdniveau. En dan klopt het dogs. Ik ben dominee hier in Martinietskerken. Ja. En is het allemaal te combineren met je muziekmaatje? Ja, nou ja, dat moet maar, hè. Ik heb het voordeel dat ik mijn tijd wel aardig zelfs inplannen. Dus de kerkenreisvergaderingen binnen net op het tonsdie, want dan moet ik fit, dan moet ik naar het orkest staan. Dat kan ik een beetje regelen. Het niveau van het orkest luidt heeg. De leden binnen vordere amateurmuzici en binnen dus geen professional worden. Nee, maar ja, dat kan ik elkaar wezen, hè. Je kan wel goed wezen in muziek, maar toch een andere kant uit gaan in het leven. Maar het kan ik wezen, van dat is net goed genoeg. Dat kan ik, nou dat is echt prima toch? Dan kun je op deze wijze toch nog heel mooi meespelen. Hoe zit het bij jou? Nou, ik ben geen professional, nee. Ik ben gewoon amateur. Ben je dat nooit een droom? Ik had wel eens hoe het tocht. Maar nou, ik denk echt dat ik net goed genoeg ben. Ik heb het echt net geprobeerd. Zit er ook een verband tussen dominee wezen en de muzikant? Ja, ik vind van wel. Maar ja, net iedereen is dominee vanzelfs in het orkest. Maar ja, ik vind van wel. Ik heb bij beide, ja, je moet inderdaad, je hebt elkaar nodig en je werken naar je wat heger staat. En het neemt je echt wat mee, hè, als je hele mooie dienst hebt in het kerken. Echt mooie muziek en mooie teksten. Ja, dan kan ik wel zo'nzelfde gevoel krijgen van, hey, wat is dit mooi. En dat heb ik met de muziek ook.
De kracht van dit orkest op dit moment is dat ze heel veel verschillende programma's ook daadwerkelijk kunnen spelen en ook willen spelen. Je hebt natuurlijk orkesten die bijvoorbeeld alleen maar populaire muziek willen spelen. Of alleen maar hele klassieke Haydn, Mozart. En het Fries Symfonieorkest, mensen daarin zijn wel bereid om, en zien de noodzaak ook, om allerlei verschillende programma's te brengen om aansluiting te vinden bij je doelgroep. De laatste 2 jaar binnen ze volle ambitieuzer worden. Ja, maar dat heeft een beetje te maken met dat je erop uit moet, wil je bestaansrecht hebben. Dus dat is wat wij proberen te doen. En ja, daar hoort een bepaalde ambitie daar wel bij. Want als je ambitieloos de wereld intrekt, dan wordt het ook allemaal niks. Dus je moet wel proberen om daar doelen aan te stellen. En dat proberen wij.